Ah, goeie. We hebben hier iemand waande. Met water binnen, nou we zitten even te rust. Wij, We hadden een krootje geweest. wij bepraten even hoe we het hartstellen van het hier. Ja. Dus even op na even zien hoe we het al erin delen zullen en Wat voor plantjes zouden we er in zetten Ja. zullen. En hoe het daar moet. Nou ja, dus, Zo zit we wat hoe te zweren. Nou. ja. De ene door het zus en de andere door het za. En Hier mij- ben ik een mooie paar. Ja. Dat, nee, we hadden de kast al het begin houden al, dus we moeten maar zien hoe het doet. En we moeten geen Wat zien slaat en wat kool erin. Kan het maar weer beginnen. Ja. Dus, En hij een body in mijn eigen plakje hier of Ja. doe je hem te geren? nee, we hadden Nee, allebei een we- eigen plakje. Ik zit Eigen hier plakje. Maar en dit hij is, zit aan die kant daar. dit is de vergaderruimte, zeg Ja. maar. Je strikt iedereen in deel. Ja, ja. We praten wel wat over vrouwen en s'avonds wel. En ja, toen zou ik net vallen meer. Dus, ja, hè? Ja. Ja, zo doen we dat wel een beetje. En ja, alle politiek moet je wat besprutsen. En, nou, zijn De van hele mij wereld zo komt je voorbij. Daar Ja. komt het op deel. Ja, Ja. Hebben we hem de crisis in de vraagje al haast oplost, maar misschien ja, twa? die hebben wij al opgelost. Maar ja, Ja, ze willen net luisteren naar huis. Met Dat zo'n is het luisteren, hele dus, Hè, wij weten wel hoe we het hebben willen. dat weet hem net. Nee. En die is, Maar- ach, we kennen er weinig aan de waan natuurlijk, maar is. We houden maar op dat wij hier geen crisis hebben. Nee. Dus, Nee. we zijn hier nog vrij en blij en het gaat dan nu voorbij hier. Ja,